Wat vind je ervan dat de rechter strenge regels heeft opgelegd? Ik vind het eigenlijk best wel jammer, want ik denk dat het meer niet gaat om het geluidniveau, maar meer omdat het zo lang dicht is en dat ze denken dat het alleen maar drugs omgaat met het festival. En het meer slechts pesterijen zijn. En ik denk, als je hier bent, valt het reuze mee. Want 1 uur moet het stil zijn. Hoe stil is het hier dan? Als ik het goed heb begrepen, moet het over een paar kilometer verderop een bepaald geluidsniveau hebben. En ik denk dat de organisatie heeft gezegd dat, dat het weinig verschil is. Ze zullen het eigenlijk moeten zien, dit is het eerste aan dat we doorgaan. Dus ik ben benieuwd. We werken dit jaar in de Groene Ster voor het eerst met een permanent geluidsmeetnet. Dat betekent dat we 24 uur per dag het geluid kunnen monitoren. We kunnen het ook op afstand aflezen. Wij monitoren, dus de gemeente, en de organisatie monitort zelf ook met een eigen geluidssysteem. Hoe streng ben je? Wij horen we stel ze gaan in overtreding, wat dan? Als ze in overtreding zijn, dan zullen we het zo aanpakken dat er eerst wordt gewaarschuwd natuurlijk dat er een overtreding is. Dan krijgt de organisatie de gelegenheid om het geluid bij te stellen uiteraard naar beneden. Eventueel kunnen we maatregelen treffen indien zij dat niet doen of onvoldoende doen. Kan het zo ver gaan dat zij bijvoorbeeld een volgende editie op het spul zetten? Nou, dat lijkt me erg op de zaken vooruitlopend op de eerste dag. Ik denk dat het tot dusver gaat het allemaal prima. Ik krijg ook goede berichten van de geluidsinspecteurs. Dus laten we eerst eens even kijken hoe het afloopt. We hebben goede afspraken gemaakt met de organisatie. We zitten er strak in. De organisatie weet precies waar ze aan toe is. En tot dusver heb ik geen vanuit de organisatie en de inspecteurs klachten ontvangen. De tijden die ze nu aanhouden, laat maar zeggen, dat er geen muziek wordt gedraaid, dat dat te doen is, die grenzen. En ook de decibel is goed te doen. Het is nog steeds luid genoeg. Er is wel veel gedoe geweest, hè? Klachten van omwonenden. Wat vind je daarvan? Nou, ik denk ook dat het te maken heeft met het festival, wat voor mensen hier komen en wat voor festival het is. Het is natuurlijk vreemd. Het is een beetje Woodstock-achtig, maar dan in 2015. Dus mensen hebben toch zoiets van, ja, wat gebeurt daar allemaal? Wat zijn het voor mensen? Zijn die wel te vertrouwen? Ja, en dat daar de mensen een beetje bang worden en gaan klagen. Ik denk dat dat er ook een beetje achter zit.